allemaal, mijn naam is Paula en leuk dat je kijkt naar een nieuwe boeien. Vandaag ga ik naar kasteel Limbricht, want in kasteel Limbricht is de laatste heks in Limburg vervolgd. En dan denk je misschien, ja, boeien, dat was vroeger, maar ook vandaag de dag zijn er dus nog heksen. En ik heb straks ook een afspraak met een moderne heks, dus ik ben heel erg benieuwd. Maar eerst op naar Limbricht voor een stukje geschiedenis. Nou jongens, we zijn er. Kasteel Limbricht. Het ligt hier achter mij. Dus ik ga even kijken. Ik heb een afspraak met Igor. En hij kan me dus van alles vertellen over de heksen. Of de heks die hier heeft gewoond. Of die hier volgens mij veroordeeld is. Volgens mij heeft ze hier niet gewoond. Maar ja, we gaan eens even kijken. We zijn er. Dus we gaan naar binnen. Ik ben benieuwd. Dit is dus de voorburcht, dit stukje. En dat is misschien wel leuk om te vertellen. In de voorburcht, daar woonden dus vroeger de mensen die op het kasteel werkten. En nu is dat dus ook nog steeds. Dat hebben ze een beetje teruggehaald. Dus in de voorburcht, ja, daar zit nu de onderneming, zeg maar, de kantoren en een restaurantje inderdaad. Dus de werkers, die zitten nog steeds in de voorburcht. En het kasteel staat te stralen op de berg. We gaan naar binnen. Echte kraak en piep deuren. Ja, zo hoort dat natuurlijk in het kasteel. De eerste indruk is echt wel heel erg gaaf. En hier hebben ze ook volgens mij een klein mini museumpje gemaakt. Met allemaal objecten van vroeger. En foto's. Ik ben me alvast een beetje aan het verdiepen in de geschiedenis van het kasteel. En dus ook over de heksen. Entgeluiten, denk ik. Ik weet niet heel goed hoe je het uitspreekt. Maar het was dus een weduwe, haar man was overleden. En zij werd al eerder verdacht van hekserij, is daar nooit voor opgepakt. Maar eigenlijk na de heksenvervolging al, want die waren, ja, de grote heksenvervolgingen, die zijn gestopt in rond het jaar 1600. En in 1674 is zij dus opgepakt en hier bij het kasteel in de kerkers gegooid. En wat daarna gebeurd is, dat gaat Igor zo meteen allemaal nog even vertellen. En dan gaan we ook daadwerkelijk kijken. Daar zit ik wel, ja, daar zit ik wel een beetje mee. Daar zie ik eigenlijk wel heel erg tegenop. Dus ik ben benieuwd. We gaan nu het kasteel in en daar, hier is het ook gebeurd dus echt. Hier hebben ze haar gevonden, opgehangen. En ja, we gaan het zien. Ik krijg er wel een beetje kriebels van. Als ik eerlijk ben. Ze zeggen dat het hier gebeurd is. Ja, dit is Igor trouwens. Ja. En mijn expert voor vandaag. En ja, wat heeft hier precies plaatsgevonden? Nou, het allerlaatste heksenproces van Nederland heeft hier plaatsgevonden. 1674. Dat was een vrouw uit Geleen, Entgeluiten heette ze. Ja. En die is hier vermoord geworden. Ja, want eerst dachten ze zelfdoding, maar het was al snel duidelijk dat het toch moord was, hè? Ja, er is geroepen door de heer toenmalig, meneer Van Breil, die zei het is zelfdoding. En toen kwam uiteindelijk de schout kwam erbij en de chirurgijn. En toen ontdekten ze eigenlijk dat ze opgehangen was. Ja. Maar ze hebben het uiteraard toch wel uitgelegd als zelfdoding. Ja, ja. Als een soort schuldbekentenis. Ja. Ja, vreselijk. Want waar heeft ze dan gehangen? Ja, ze zeggen het niet, maar goed. Oké. Ja, dus ze denken dat ze hier... De kamer onder de toren in ieder geval. Ja, en dat is dus deze ruimte. Ja. Want Igor, hoe kwam dat eigenlijk? Want het grote heksenproces dat was eigenlijk in rond 1600. Ja, het allerlaatste heksenproces is hier gebeurd. Dat is in 1674 gebeurd. Ja. Ze hebben Entgen hebben ze opgepakt. En ze hebben beschuldigd van hekserij en kwade toverij, zoals ze dat noemen. Ze hebben er 12 weken lang opgesloten in de kelder onder de toren. Dus dat is de plek waar ze nu staan. Ja. En toen op een gegeven moment toen zou zij met een priester in gesprek gaan. Die priester die zou volgens mij uit België moeten komen. En tegen de tijd dat die man hier kwam was zij al overleden. Ja, dus die, ja, de heer van het kasteel die had eigenlijk koud watervrees, kan ik het zo zeggen? Dat zou ik kunnen zeggen, dat is iets wat we aannemen. Ja. Ja. Wat is een beetje de geschiedenis van dit kasteel? Wie hebben hier gewoond? Nou, heel vroeger woonden hier de heren van Lemborg. De heren van Lemborg is een ander woord voor Limbricht. Dat is inderdaad over 1000 jaar Christus. En daarvoor heeft er waarschijnlijk een houten fortificatie gestaan met een houten toren. Ja. Dit is al steen. En ten ergens in de 17e eeuw, rond 1620, toen is Van Breil hier begonnen met bouwen. En heeft de fundamenten van dit verhaal verterpt. Ja. Het is een nieuw kasteel gebouwd, 1620.
1635 heeft hij aan de voorkant de hoeve eromheen gebouwd. En dat is waar we net zaten. Ja. Prachtig. Dit is dus de echte binnenplaats van het kasteel. Prachtig. Heel erg mooi. En wat een geschiedenis op één plek. Heel mooi om te zien. En ja, ik ga zo meteen weer de auto in en dan ga ik naar Lunadea, een moderne heks. Dus gaan we eens kijken hoe zij dat angstgevoel, of zij dat ook nog heeft, of dat in 2017 toch wel ja, vergaan is, hoop ik voor haar. Dus we gaan het zien. Volgende week gaan we verder met deze aflevering van Boeien. Dus wil jij weten hoe dit afloopt en zien hoe ik in gesprek ga met een echte levende heks? Kijk dan volgende week donderdagmiddag om 4 uur naar een nieuwe Boeien. En wil je nou zeker weten dat je niks mist? Abonneer je dan op het kanaal van het Limburgs Museum en geef deze video even een duimpje omhoog als je hem leuk vond. En dan zie ik jullie volgende week heel graag weer terug bij een nieuwe Boeien. Doei!